Noord-Friesland krijgt eerst geen nieuwe gemeentehuis in Dokkum. De gebouwen onder de Supermarkt en Koningsstraat moeten in Greven vernijbouwd worden, maar het college van BMW zorgt dat net alles binnen het budget kan. De tier dat het beslist is, wie volgens mij 2021. Nou, toen weer de gemeentefinanciën weer iets beter. Nou lieken ze echt diep triest. Uiteindelijk hebben we dik in de rode cijfers. En ook de algemene reserve, die lost bijna op tot nul. Ja, dan moet je wel serieus overwegen of je alles nog wilt wil. En of alles überhaupt nog wel kan. Het gemeentehuis is verouderen, maar de joedijstige prijsstijging zien onder oren de bouw hielde ook voor de gemeente. Dat snap ik wel dat er net genoeg budget is, want we zijn ook draaien heel lief verder. Dan kun je op je vingers natellen dat de inflatie is, nou, de laatste jaren wie 8-9%. Dus dan komt het bijna draaien heel komt op 30%. Nou, dan zou je er al 30% bij optellen, maar om het te realiseren. Dan wat oren eerst gaan willen op het met van Dworsemus of ik neem maar wat, dan kan het nog wel heger worden. Maar ja goed, dat weet ik net, omdat er formeel nog helemaal geen vaststelling van het college. De verantwoordelijk wethouder wil op het stuit net bij u van de camera reageren. De brief is aan de raad, daar wachten we nu op. Zodra er nieuws is, komen we wel naar buiten. Zal dit een woordvoerder namens wethouder Koonstra weten. Dat er wat onder het gebouw gebeuren moet, liep het helder. Alleen is er nog net duidelijk wat het kostenplaatsje dan ook correct is. Het is zeker nodig, ja. Het is natuurlijk een oud gebouw wat net heel logisch in elkaar zit. En op het met van Dworsemus, klimaatbeheersing en neem maar op, ja, daar zou daar best wel wat barren moeten, lijkt het mij. Ik denk dat ik gewoon zeggen wanneer we het betalen kunnen, wanneer de financiën weer op orde binnen. Daar gaat het uiteindelijk om. We moeten geen dingen doen die we nou net betalen kunnen. Zo werkt het in het bedrijf net, ze moeten bij de gemeente ook net werken. Want uiteindelijk moet het wel betalen worden. Eerst met de centen wij komen. Dus ja, of het moet, of er een nij moet komen, wat mij betreft net.